Ben je wel eens geweest naar de grote Gulpener vastelovensfinale? Ja, vorig jaar. Of ja, afgelopen jaar. Je komt hoogstwaarschijnlijk naar Heerlen volgend jaar. Wat vind je daarvan? Oh, ja. Ik vind het wel iets typisch Gulps, dus ik vind het wel jammer. Ik wat 4 dachten van, nou ja, het zou toch wel heel jammer zijn, want dat evenement kan doorgang kan bieden. En 4 hebben in principe hier in Heerlen alle faciliteiten veilig staan. Dus men schulp het niet geregeld krijgt. Nou, we ontvangen het evenement met open armen. Dat zou fantastisch zijn voor de stad Heerlen. Het carnavalsdinsdag geen normaal uit in Heerlen. Overdag is het hier heel rustig. 's Avonds hebben ze eigenlijk alleen de lichtjes op en de afsluiting van de vastelovend. Dus ik zou zeggen ruimte genoeg om de dag in te vullen. Hallo Gulpen, tegen ons zoekeren, van links naar rechts, allemaal. Ik vind dat er al heel veel vastelovenstradities echt gewoon op scherp stond om te keepen. En dit initiatief, 22 jaar geleden begonnen en zo, is voor het achterland van Gulpen en voor de Parkstad en zo een prachtig evenement om naartoe te gaan op een dag waar eigenlijk niet zoveel gebeurt. Dus dat allemaal bijeengepakt, werd het een prachtige traditie, of is het een prachtige traditie, hoe van Viervingen eigenlijk dat moet blijven bestaan. Zij gaan stoppen en hier willen ze hem overnemen. Ga je dan hier naartoe? Ik denk het wel, ja. Omdat het toch een leuk carnaval afsluiting is eigenlijk. Maar zou je dan zelf ook op dinsdagavond hier naar Heerlen gaan? Ja, nee. Eigenlijk niet, nee. Nee, het is niet echt dat ik denk van ik ga dinsdagavond dan lekker naar Heerlen daarvoor. Ik stond vuur aan. Zit je ooit in Gulpen er naartoe geweest? In Gulpen ben ik nooit geweest, daar mocht ik niet komen, daar moest een speciale vergunning voor hebben.